Goedenavond en welkom bij Hoi Centraal. Vanavond hebben we voor u de volgende onderwerpen. Het Groene Eiland is officieel geopend. Grootmeester Vincent van Gogh verlicht Nijverdal. En grootschalige boskap op de Sallandse Heuvelrug. Een paar items uit de culturele agenda. En aan tafel gaan we het hebben over de terug te brengen woningcapaciteit in de gemeente Hellendoorn. En dat gaan we doen met wethouder Margreet Overmin. Welkom, wethouder. De terug te brengen woningcapaciteit van de gemeente Hellendoorn. Ja, wat een termen, hè? Wat een mooi woord, hè? Mooi scheppelwoord. Gaan we straks over hebben. Iedereen denkt nu van, oh, help, Hellendoorn mag niet meer gebouwd worden. Ik ga het proberen zo eenvoudig mogelijk uit te leggen. Daarom. Ja. Dan hebben we nog een leuk onderwerp, want we gaan namelijk ook hebben over de veelbesproken Nashville-verklaring. En hoe is die nu eigenlijk ontstaan? En waar komt die nou weg? En wat staat er nou precies in? Want wat wordt daar nu precies mee bedoeld? En zonder dat wij hierover een standpunt gaan innemen, of u een standpunt willen opleggen, gaan wij proberen om daar een klein beetje helderheid in te geven. En dat ga ik natuurlijk niet alleen proberen, maar dat ga ik proberen samen met dominee Wil Kaljou. Welkom, dominee. Dank je wel. We gaan proberen om de Nashville-verklaring een beetje uit te leggen. Ja. Dat is een heel, heel moeilijk onderwerp, eigenlijk. Heel brisant onderwerp. Ja, hè? Maar we gaan ons best gewoon doen, of dat een beetje lukt. We hebben allebei een beetje ons huiswerk gedaan. En ook allebei een beetje van een verschillend standpunt bekeken van hoe gaat het nou en hoe zit het nou? Het wordt natuurlijk in alle kerken is het afgelopen zondag besproken, een beetje. Ja. Ja, en iedereen heeft het er een beetje over. Dus ja, we gaan eens kijken of we daar wat helderheid in kunnen opgeven. Want iedereen heeft daar zo zijn eigen mening over. Ja. Gaan we proberen. Voordat we dat gaan doen, gaan wij natuurlijk eerst naar de items van de afgelopen week die allemaal voorbij zijn gekomen. Want de protestant-christelijke basisschool de S aan de Noord-Essweg in Hellendoorn, die heeft rondom deze school gelegen speel- en ontdekpark. En dat heet het Groene Eiland. En dat is afgelopen donderdag allemaal officieel geopend. Zo'n nieuwe school is natuurlijk ontstaan door een fusie. En die is samengegaan met de S en de Blenken. En die heeft op dit moment meer dan 200 leerlingen. En het schoolgebouw is daarom ook grondig verbouwd en een beetje aangepast aan het moderne basisonderwijs. Het plein van de school, dat is een beetje een samenvoeging van het buurtspeelplein en het plein. En dat heeft een heel mooi nieuw park, het Groene Eiland. En dat is een gezamenlijk initiatief geweest van de S, de omwonenden en de gemeente Hellendoorn. Van harte welkom. We, 4 jaar geleden zijn we begonnen met de fusieplannen tussen de Blenken en de S. En vandaag is dan eindelijk de heropening van het gebouw. Het heeft heel veel van alle mensen gevraagd aan flexibiliteit en inzet. En het hele team, en in het bijzonder wil ik de Antje en Robert voor bedanken, want het was niet allemaal even makkelijk. Met een heel klein sputtertje gaan we de officiële opening verrichten. Ja. Dat is die. Hij is open. Waarom is gekozen om op deze locatie samen verder te gaan? Nou, er is gekozen om op deze locatie verder te gaan. Het gebouw van de Blenken was natuurlijk al heel oud. En als je kijkt naar de locatie, het gebouw, dan is dit gewoon het mooiste gebouw om daarin verder te gaan. Om die helemaal op te knappen naar de eisen van het moderne onderwijs. Nou, als je over het schoolplein loopt, dan zie je een parcours van opvallende donkere tegels. En het is allemaal geïnitieerd door een leerling van groep 8 van vorig jaar die bij Roel is gekomen en gezegd heeft van goh, waarom hebben wij geen Daily Mall parcours? En dat heeft eigenlijk geresulteerd in de aanleg van en het park en van het parcours wat zoals het er nu ligt. Ik denk 2 jaar geleden een sportdag en jouw vader kwam bij me en Patrick zegt, Jirre wil een afspraak met je maken. Wat was er aan de hand? Nou, ik wou de Daily Mall, dat zag ik op tv in de wereld daardoor, van Erwin Wennemars. En dat Daily Mall is dus dat je gaat rennen met de hele school op hetzelfde tempo. En dat wou ik graag doen op onze school. Aan die kant, daar staan de mooie borden, mede mogelijk gemaakt door de provincie Overijssel. Want we hebben heel veel geld van de provincie gehad, van de gemeente. En school heeft er heel veel geld in gestoken om het voor elkaar te krijgen. Maar we hebben daar een boog staan, dus als je een beetje onderuit kun je het denk ik wel zien. Die gaan we openknippen met snoeischaren en die worden gebracht door. Goed zo jongens, dankjewel. Thank you.
Wat lief wel, die kleintjes. Hè. Super schattig. Ja. Leuk. Grote school dan toch, hè? 200 leerlingen. Ja, het schijnt wel vrij normaal te zijn op dit moment, ja, denk ik. Ja, ja, maar ja. Ik vaas kan al die kleintjes allemaal zien, die peuterjes. Denk, ja, mooie grote groep kleine, ja, kleine kinderen. Beetje de toekomst. Absoluut. Ja, alleen maar mooi. Belangrijk. Nou ja, en toekomst brengt ons eigenlijk gelijk ook wel een beetje op het volgende onderwerp. De woningbouwcapaciteit van de gemeente Hellendoorn. Ja. Ja, ik kan me voorstellen als kijker dat je denkt van... Je leest dit, hè, van in december is het besluit genomen dat, ja, je, hè, terug moet in woningbouwcapaciteit. En dat je dan een beetje denkt als je niet te diep in de politiek zit van... Nou, daar gaan mijn verbouwplannen of mijn nieuwbouwplannen. Gelukkig valt dat mee. Hè? Daarom hebben we u even uitgenodigd. Nou, laat ik dan die angst maar meteen wegnemen. Ja. Dat valt wel mee. Wat we hadden, laat ik zeggen, zeg maar 2016, ja, was voor ruim 1000 nieuwbouwplannen aan woningen. En het blijkt dat eigenlijk alle cijfers, en dat weten we zelf ook, dat Nijverdal en Hellendoorn, die gaan de komende paar jaar nog wel een beetje stijgen, maar daarna stabiliseert zich gewoon onze bevolking. Dus er is eigenlijk behoefte aan 400 om en nabij woningen. Veel minder dan wat we ooit gepland hadden om te bouwen. Ja. En die plannen zijn nog uit de tijd dat de bomen nog de hemel in groeiden. Ja, ja, dat alles mocht en alles kon. Alles mocht en alles kon. En inmiddels hebben we wel in de gaten van dat moeten we niet willen. Want je bouwt voor leegstand, je bouwt voor ook de verkeerde doelgroep. Hè? Ook nog eens een keer, want wat we aan heel veel plannen hadden, was eigenlijk standaard de 200 in kap woning. En je ziet gewoon toch, ja, er is behoefte aan andere woningen, maar ook aan veel minder dan wat we pakweg 10 jaar geleden dachten. Ja. Maar we mogen nog steeds bouwen, hoor. Dus geen probleem. Geen probleem. Nee. De nieuwbouwplannen blijven gewoon bestaan die er nu zijn? Ja, nou... Kun je zo zien? Of? Nou, we hebben het besluit wat we in december hebben genomen is dat de twee grote projecten die we nog op stapel hadden staan, Hellendoorn Noord fase 2 en 3 en Kruidenwijk Zuid fase 2 en 3, die gaan we schrappen. Okay. Want daar is geen behoefte aan. Dat is in de weilanden, buiten het dorp. Daar merken we gewoon aan. Daar is geen behoefte meer aan. Nee. Heel veel andere plannen die veel meer binnen de bebouwde kom zijn. En op een hele andere manier. Die gaan gewoon allemaal door. Die bestaan dan. Gewoon helemaal lekker zeker door. Ja, want u zei het al van, hè, plannen uit 2016. Is het dan ook een besluit bijvoorbeeld wat dan ook van buiten doet? Is het nou dit soort zo'n besluit? Is het dan, neem je dat dan als gemeente of neem je dat dan... Wordt dat ook een beetje opgelegd, bijvoorbeeld? Nou, hij wordt niet... Door provincie? Of... Ja, nou, zo zou het uitgelegd kunnen worden. Maar eigenlijk is dit besluit ook al genomen in 2016. Toen zaten heel veel gemeenten met overcapaciteit, zoals we dat dan noemen. Ja. En toen hebben we eigenlijk als gemeente onderling, onder regie van de provincie, maar als gemeente onderling gezegd, we moeten eigenlijk allemaal bouwen tot waar nog behoefte aan is. Ja. En niet veel meer... Want je cannibaliseert op elkaar, om het maar eens plat te zeggen. Ja. En dat moet je gewoon eigenlijk niet willen. Je zet ook je buurgemeente op slot. Het is ook een beetje goed naberschap, zeg maar, om gewoon te bouwen. Waar is nog behoefte aan? En die afspraak gaan we en met elkaar maken. En ook om je inwoners een beetje ook binnen je gemeente te houden. Exact, wel. Exact. Want daar moet je natuurlijk wel ruimte voor houden. Ja. En dat is ook echt een doel van de gemeente, om dat wel voor elkaar te houden. En ook zeker in de kleine kernen bijvoorbeeld. En dat gaat een beetje lukken, denk je? Nou, dat is wel de bedoeling. Kijk, ik bedoel ook de kernen Dalen, Dalenveen, Haarlem. We horen ook dat jongeren die daar vandaan komen, dat die ook daar graag willen blijven wonen. Ja. En dat kan ik me heel goed voorstellen. Dus daar willen we ook echt daar ruimte voor creëren. Daar moet je dan ook wel even ruimte voor creëren. Ja, zeker. En dan, want veel besproken woord is bijvoorbeeld de landelijke leader. Wat moet ik me daar dan bij voorstellen? Is dat een soort leidraad wat je dan... Je hebt een ladder voor duurzame verstedelijking, zo heet dat. En dat is eigenlijk een beetje een ruimtelijke ordeningsterm. En daarmee zeggen we eigenlijk, je moet zoveel mogelijk bouwen binnen de bestaande bebouwde kom. En zo weinig mogelijk nog groene ruimte en landbouwgrond en alles nog besteden aan hele grote woningprojecten. Ja. Ja. En daar ben je nou ook goed naar aan het kijken? Ja, daar zijn we heel goed naar aan het kijken, om dat ook... Proberen zoveel mogelijk te vermijden. En zoveel mogelijk gewoon binnen de bestaande bebouwde kom. Nou ja, we zijn al mooi aan het groen aan het worden natuurlijk in onze bebouwde kom. Fantastisch. Want, de grote straat wordt al mooi groen. Ja, mooi, hè? Ja, het komt er mooi uit te zien. Oh, dus... Hij is nog niet klaar, hoor. Maar nee, als hij straks klaar is, allemaal groeit en bloeit. En dan hebben we daar een mooie... Dus in het centrum hoeven we
waarschijnlijk voorlopig niks meer te verwachten? Nou, ik vind wel dat er nog een paar rotte kiezen, zoals wij dat noemen, in de gemeente hebben. Dus echt wel op een paar plekken nog hele oude en ook lelijke gebouwen. Daar ja, willen we in de toekomst nog wel wat moois. Dat is wel een doel voor jezelf de komende periode nu? Ik wil wel heel graag alle kernen zo mooi mogelijk maken. Okay. Ja. Ja, vind ik wel een persoonlijk doel van mezelf. Ga je best voor doen, zou ik zeggen. Ja. Nou, ik mag goed. We gaan eens even met je meekijken of dat inderdaad gaat lukken dan. Helemaal goed. En als we dan ik graag nog eens een keer weer dat bedoel ik. Als we, daarom, als we dan weer zoiets hebben of weer een rotte plek vinden, dan weten we je te vinden. Als we een rotte plek vinden, ja. Nee, dat komt goed. Helemaal goed. Ja, helemaal prima. Wat geen rotte plek is, dat is de Van Goghstraat. Oh, prachtig. Is leuk geworden, hè? Ja, leuk. Ja, want, die lamp. Oh, mooi, hè? Want Van Gogh verlicht namelijk Nijverdal. En hij wist met zijn penseel en zijn pen meesterwerken te creëren. En uit brieven van deze grootmeester, daar worden de mooiste zinnen van uitgelicht en geprojecteerd op lantaarnpalen en op straat door heel het land. En in Nijverdal, daar is dit te zien tot en met 18 februari. Deze week verlicht de lantaarnpaal in de Van Goghstraat in Nijverdal dit briefcitaat van Vincent van Gogh. Twijfel er echter niet aan. De weg om te slagen is moed houden en geduld en stevig doorwerken. Tot 18 februari 2019 worden briefcitaten van Van Gogh geprojecteerd onder lantaarnpalen in 24 verschillende Van Goghstraten door heel het land. Dit is het onderdeel van de Van Gogh belichtcampagne, ontwikkeld door het Van Gogh Museum die de beroemde brieven van Van Gogh in de schijnwerpers zet. Van Gogh was niet alleen een kunstenaar, maar ook een groot briefschrijver. Er is enorm veel interesse in zijn brieven. Het Van Gogh Museum gaat ze voor een groot publiek toegankelijk maken. Via een landelijke campagne, een website en een podcasterie kan het Nederlands publiek de brieven zich echt eigen maken en Vincent nog beter leren kennen. Ja, en dan gaan we van heel mooi van Vincent van Gogh van vroeger gaan we naar een veelbesprokende verklaring die er op dit moment ligt. Dat is de Nashville-verklaring. En het is een grote verklaring. Ik heb hem uitgeprint en het zijn 14 artikelen eigenlijk die opgesteld zijn om een soort leidraad te geven hoe je zou moeten leven als christenen over seksualiteit en over het huwelijk. En hij is heel erg veel besproken en zonder dat wij daar nu, en dat wil ik bij nadruk even zeggen, een statement in gaan nemen of een standpunt in gaan nemen voor u, hebben wij gedacht binnen onze redactie en binnen Hoi, we moeten hier toch wat aandacht aan gaan besteden. En dat gaan we doen door middel om u mee te nemen in die verklaring. En eens te gaan kijken van hoe is die verklaring nou ontstaan? En welk soort mensen hebben deze verklaring nou bijvoorbeeld gemaakt? En waarom hebben ze hem misschien wel gemaakt? Dit ga ik niet alleen doen. Ik heb daar niet alleen na slagwerk naar gezocht. En nagekeken hoe dat precies nou in elkaar zit. Ik ga het doen met dominee Wil Kaljouw. Dominee, welkom. Ja. We hebben hiervoor ook al een keer hierover gesproken van lastige verklaring, een beetje misschien wel. Vooral als christen zijnde. Zou het een lastige verklaring kunnen zijn? Ja. We hebben heel duidelijk gezegd, we gaan de kijker eens meenemen. Gewoon in de verklaring zelf. Van hoe gaat het? En hoe ontstaat zoiets eigenlijk? En wat voor soort mensen klinkt weer gelijk zo gemeen. Maar hopelijk snap de kijker gelijk wat ik bedoel als ik zeg van Wie stelt nou zo'n verklaring eigenlijk op? Welke mensen zitten daarachter? Ja. En ook u hebt dat van mij nagezocht. Ja. En u had daar een heel mooi verhaal bij. Ja, het komt uit Amerika. En ik denk wel dat het belangrijk is om te weten, het komt uit Nashville. Nou, heel veel kennen dat van de countrymuziek. Ja. Dus het is een beetje wonderlijk dat het daar terechtgekomen is. Maar dat komt omdat met name vanuit de zuidelijke Verenigde Staten, die toch wat behoudender zijn. Southern Baptist, dat is een flinke orthodoxe gemeenschap. Kerk. Ja. Een stroming. En van daaruit met name is die verklaring afgelegd. En ik denk dat het heel goed is om even voor ogen te houden, in Amerika is dat niet vreemd. En in Amerika, of de Verenigde Staten, hebben ze het beroemde voorbeeld, en dat is precies 100 jaar geleden, dat de fundamentals werden opgeschreven. En de fundamentals was ook eigenlijk een soort verklaring, hè? Was ook een hele stevige verklaring. Met name ook vanuit orthodoxe hoek. Om de kerk en de samenleving richting te geven. He, men maakte zich hele grote zorgen. Alles moderniseerde. En dat was in de techniek, in de wetenschap, in de economie. Het was natuurlijk ook best eng 100 jaar geleden. Alles kwam nieuw op en alles. Ja, aan de ene kant bloeide de Verenigde Staten op, het kwam tot ontwikkeling.
En aan de andere kant, heel veel immigratie, emigratie, allerlei ontwikkelingen. En die verontrusten de mensen en de kerk. En dan zie je dat een aantal predikanten toen ook opstond en die zei van, maar die kant moeten we op. En het grappige of leuke is eigenlijk ook wel van, zij presenteerden zich als orthodox. Zo moeten we leven, zo moeten we denken, zo moeten we doen. Maar heel veel andere orthodoxe predikanten, die vonden het helemaal niks. Want die mannen die traden in publiciteit, spraken op de radio, belegden congressen, schreven, ze deden maar. En toen ook... Toen was de radio ook eng natuurlijk, want er was ook iets nieuws. En het was nieuw. Ook niet van, nee, waar gaan we naartoe? En zij maakten daar volop gebruik van. En zelfs zo, eigenlijk hadden zij al heel snel door van, je moet korte, duidelijke zinnen doen. Zonder nuances. Maar dat kwam ze op kritiek te staan vanuit hun eigen hoek. Van ja, maar zo zwart licht ligt het helemaal niet. En jullie zeggen dat. Ja, maar wij moeten richting aangeven, zeiden ze. En toen was het ook toch wel vrij kort door de bocht. En zwart-wit. Ze zetten iets neer. En er kwam hevige discussie op. Ja. Schepping, evolutie, man, vrouw, toen ook. Hoe lees je de Bijbel? Zo letterlijk mogelijk. Zij zetten dat neer en ze gaven daarmee ook de items aan van waar het over moest gaan. Ja, zo van zo moet het en zo hoort het dan. Ja. En dat is inderdaad natuurlijk best wel, net wat u net ook aangaf, hè, hoe lees je de Bijbel? Hè, hoe letterlijk neem je hem ook bijvoorbeeld? Ja. Ook deze verklaring is, zoekt een zondebok. En, terwijl het eigenlijk zou moeten gaan over de angst angst die men heeft van waar gaat de wereld naartoe? Ja. Als je de Engelse verklaring neemt, die begint ook met een hele klassieke zin, van in de schemer van de 21ste eeuw. Ja. Dus er zit al iets van dreiging in. Nou, zo'n zin die wordt heel vaak gebruikt in dat soort verklaringen en boeken. En dan denk je van, nou, daar kan ik me iets bij voorstellen. Ja. Van, waar gaan we heen? En we zitten in zo'n hele periode. Waarom? En ik denk dat iedereen die angst wel een beetje over zich heeft. Van waar gaan we met de wereld naartoe? Want er zijn ook heel veel veranderingen in onze wereld gaande. Op allerlei gebieden. Ja. En dan pikken zij er één onderwerp uit. En dat is gezin. Nou, daar kan je ook nog wat bij voorstellen. Zo van, gezin. Er vallen er nog wel al wat uit elkaar en zo. Ja. Met een hoop ellende. En dus daar zou je wel in mee kunnen gaan. En het jammere is, dan wordt eigenlijk gezegd van, maar waar gaat het nou echt fout? Nou, en dan worden de onderwerpen gepakt van homofilie, transgender en dat soort dingen. Ja. En dan heb je zoiets van, ja, maar wordt daar het gezin nou sterker van? Wie help je daarin mee? En dan wordt het echt heel tricky. Ja, dan wordt het tricky. En dan wordt het inderdaad ook dat je denkt van, oké, waar gaat zo'n verklaring naartoe? Ja. En zonder om daar al te diep op in te gaan. We hebben het al gezegd, we hopen dat de verklaringen. Eigenlijk zou de verklaring moeten gaan over de angst voor de wereld, het gezin, de relatie met je gezin en de liefde die daarbij komt kijken. Ja. Dat heeft niks te maken, zeiden wij al, met de seksualiteit bijvoorbeeld. Nee. Liefde is meer dan alleen maar seksualiteit. Ja, en er staat een hele mooie zin in. En dat is ook heel gevaarlijk, zoals we het zo zeggen. Ja. Weet ik, maar een relatie bestaat inderdaad, we zeiden het al, uit intimiteit ook op elkaar snappen en elkaar aanvoelen. Ja. In de inleiding staat er ook de vragen van hoe leven wij als mens? Ja. En dan in Gods licht. En dat is een hele goeie, denk ik. En dan is de vraag van, maar moet je dan zo druk maken over seksualiteit? Dat gaat wel door, echt wel. Ja, daar zou je... Maar ik denk van... Dan hoort de mens voorop te staan en niet... Ja, en van God uit is het dan toch hoe leef je met elkaar in liefde? En dan kom je op dat punt van intimiteit. Eigenlijk is dat veel belangrijker, want dat voed je als mens dan hoe je seksualiteit precies in elkaar zit. Ja. En het is heel mooi als dat samen gaat, maar dat is geen voorwaarde om een mooi mens te zijn. Nee, want dat was ook eigenlijk een beetje waar we naartoe wilden inderdaad, met de uitleg over de verklaring. Zo van,
Het is jammer dat de verklaring er één... Ja, we hebben gezegd doelgroep is een beetje een lastig woord, ja. Maar dat ze één zondebok pakken. Ja. Terwijl de verklaring eigenlijk is uit angst. Van waar gaan we naartoe? Waar gaan we naartoe en hoe leven en wij hij als mens? Hij is waarschijnlijk best ontstaan met de beste bedoelingen van... waar gaan we naartoe als mens zijnde? Ja. En hij wordt heel erg uit zijn verband gerukt nu. En dat is heel erg jammer. En wat we ook even wouden benadrukken, ook nu, vooral vanavond, is dat... waar u ook voor kiest, of u nou voor of tegen bent, mm-hmm. Je hebt elkaar te respecteren. En er zullen mensen zijn die helemaal voor de hele verklaring zijn. Er zijn mensen die een deel voor de verklaring zijn. Mensen die er helemaal tegen zijn. Ja. Alles mag. Ja. En respecteer elkaar daar ook op. Ja, het is heel jammer dat dit tot polarisatie leidt. Ja. En dat merk je ook wel van, ook in die verklaring van... Aan de ene kant wordt wel degelijk gezegd van ieder mens is goed voor Gods aangezicht. En je moet elkaar niet verketteren. Maar het is zo jammer dat aan de andere kant wordt dat wel gedaan door juist die mensen uit te kiezen. En, zo van, en dat is verkeerd. En dat schuurt met elkaar. Het mooiste zou zijn als we gewoon zeggen, de Nisvel-verklaring leggen we daar neer. En we leven gewoon met elkaar samen gewoon. En we proberen elkaar goed te doen. En we gaan met elkaar gewoon goed doen. Ja. Ja. En daar gaan we mee afsluiten, dat we gewoon goed doen met elkaar. Dat is veel beter. Ik hoop dat we u een beetje helderheid hebben kunnen verschaffen in de Nisvel-verklaring. Hij is lastig en ik zou zeggen, doe er vooral mee wat u zelf wil. En respecteer ook vooral een ander om wat hij er meer zou willen doen. Ja. Ja, dan gaan we naar heel anders, namelijk de Sallandse Heuvelrug. En daar zijn wijde vlakken ontstaan door de grootschalige boskap. Ik ga echt van het ene onderwerp op het andere, maar die hoort er ook bij. Want daar is namelijk de bovenste laag helemaal afgegraven. En men hoopt nu dat je dan over een enkel jaren daar weer nieuwe heiden ziet komen. En dit gaat alles ten bate van de vogels en de dieren. En rondom de dagcamping komt dan een grote wal. En heel veel hout wordt gewoon afgevoerd voor verdere verwerking. En voor het broedseizoen eindmaart, dan moet het geheel helemaal voltooid zijn. We staan hier bij een grote kale plek. Wat is hier gebeurd? Nou, er zijn hier bomen gekapt. En we proberen hier nieuwe hei aan te leggen. We leggen hier nieuwe hei aan. Ja. En hoe lang duurt het dan? Nou, we weten vanuit andere delen op de Sallandse Heuvelrug dat dat gemiddeld zo'n 3-4 jaar duurt. Voordat het echt weer een mooie dichte hei is. Maar je zult hier waarschijnlijk volgend jaar al de eerste heideplantjes zien staan. Wat is eigenlijk de reden van Staatsbosbeheer om al die bomen eraf te halen en naar een groot vlakke hei te gaan? Nou, de reden is dat de provincie die werkt aan de PAS, de programmatische aanpak stikstof. En de provincie heeft Staatsbosbeheer en Natuurmonumenten ook opdracht gegeven om de heide op de Sallandse Heuvelrug robuuster te maken. En dat betekent dat we meer heide krijgen en daardoor ook een betere kwaliteit hopen te krijgen op de Sallandse Heuvelrug qua heide. Nou is het ook zo dat er dus heel veel hier gebeurt om dus ook vooral de vogelbestanden weer op peil te krijgen. In hoeverre denkt u dat gaat lukken? Nou, in eerste instantie is het eigenlijk bedoeld dus om het totale heidelandschap beter te krijgen. En ons doel is om de insectenstand hiermee ook naar boven te krijgen. Dus vandaar ook dat je her en der nog wat bomen ziet staan en wat dode bomen ook. Dat is juist heel goed voor de insecten. En daarmee hopen we ook de vogelstand weer omhoog te krijgen. Ja. Nou is natuurlijk het korhoen een van onze objecten. In hoeverre zou dat op termijn effect kunnen hebben? Nou, wat je ziet is dat het korhoen, de kuikens van het korhoen, die kunnen eigenlijk niet groot worden omdat ze te eenzijdige voeding hebben. Eigenlijk te weinig verschillende soorten insecten. En we hopen met het maken van verbindingen naar omliggende open gebieden, dat de korhoenkuikens meer kunnen migreren naar het omliggende gebied. Dus die wand van bos, die halen we weg. Zodat ze in de omliggende gebieden kunnen forageren. Heeft u nog een planning hoe lang het nog duurt voordat dus dit een en ander gerealiseerd is? Nou, de boskap die is nu hier afgerond. Achter ons daar gebeuren de laatste werkzaamheden zeg maar, ten aanzien van het dunne hout. Zeg maar. Maar het grote hout is er allemaal af. En nu moet op een aantal plekken nog de bodem afgeschraapt worden. En dat gebeurt achter ons. En dat zand dat brengen we allemaal naar
natuurkampeerterrein Twilhaar en daar wordt een geluidswal gemaakt. Dus er is toch redelijk wat transport en daardoor zien de wegen en de paden zijn er ook erg slecht uit momenteel. Dat heeft ook alles te maken met weersomstandigheden. Op het moment dat de weersomstandigheden beter zijn en het werk is afgerond en wij verwachten dat dat voor het begin van het broedseizoen is, dan zullen we de paden ook weer herstellen. Erg veel bos geloof ik, hè, op de Sammelsheuvelrug. Niet zoveel heide meer. Iets te veel bos en iets te weinig heide, heb ik begrepen. Ja. En dat, de heide is toch wel essentieel voor onze korhoenders, begrijp ik nu net. Ja, korhoenders en andere vogels. Die halen daar toch wel bepaalde insecten weer uit. En dan, ja. Ja, en de insecten die moeten toenemen. En daar, die hebben die kale zandvlaktes nodig, begreep ik. Ja. Ja, wie weet, misschien komen er nog weer mooie nieuwe heidestukken bij. En dan... Ach, daar gaan we toch op hopen. Daar gaan we op hopen. Dan gaan we er weer leuk gezellig wandelen natuurlijk met onze hond. En dan... Maar ik denk, daar kunnen we beter daar ook niet gaan wandelen, toch? Stukjes. Op bepaalde stukken mag je ook helemaal niet wandelen. Nee, mag je sowieso niet wandelen. Nee. Er zijn echt gebieden waar je als toerist wel mag komen. Ja. En er zijn ook gebieden die echt voor het wild zijn. En maar dat is ook goed, denk ik. Daarom hebben we ook een beschermd natuurgebied. Daarom heb je ook een nationaal park. Park, daarom. Ja, goed. Korhoenders, we zijn net al even... Daar hebben we er nog een paar van. Ja, een paar jaar geleden zijn er 4 uitgezet, weet ik. Toen zat ik nog bij de provincie. Ja. Of ze alle 4 nog leven, daar wil ik mij nu niet aan wagen. Nee, moet je niet doen. Maar goed, komen er nog weer wat bij, weet je dat toevallig? Ja, ik weet niet, die Zweedse korhoenders, loopt dat nog, dat die uitgezet worden? Ja, volgens mij nog wel. Maar het is misschien wel een keer een leuk item om eens keer even op te komen. Ja. Laten we dat eens uitzoeken. Dat gaan we eens even uitzoeken. Misschien voor de volgende keer. Gaan we doen. U krijgt tenslotte nog wat tips uit de culturele agenda van mij, want die had u nog van mij te goed. En op maandag 21 januari komt Jan Bornebroek naar Nijverdal. Hij komt een lezing geven over boerenmagie in Oost-Nederland. En boerenmagie omvat alles wat te maken heeft met volksgeneeskunde, onheilafwerende middelen en volksgeloof. De lezing wordt gegeven in de Hellendoornzaal van het Huis van Cultuur en Bestuur. En de aanvang is 8:00. De lezing is gratis voor leden van de historische kring Hellendoorn en Nijverdal. En niet-leden die betalen €3. En Rijkswaterstaat organiseert 2 inloopspreekuren waar u met vragen terecht kunt over het tracébesluit van de N35 Nijverdal-Wieren. De eerste is op donderdag 24 januari in het Huis van Cultuur en Bestuur en de tweede is op woensdag 30 januari in het gemeentehuis in Wieren. De weg tussen Nijverdal en Wieren wordt verbreed naar 2x2 rijstroken en de maximum snelheid gaat omhoog naar 100 km per uur. De verwachte werkzaamheden starten ongeveer in 2020 en de inloopspreekuren zijn van 6 tot 8. En u hoeft zich hier vooraf niet voor aan te melden. Dan op donderdag 24 januari is er ook weer muziek onder aan de trap. En eens in de 2 jaar organiseren ze een talentenjacht voor jonge klassieke muzikanten tussen de 12 en 18 jaar uit Nijverdal en omgeving. De aanvang is om 8:00 in het Zinin Theaterzaal. En de intree, die is gratis. Ja, en hiermee zijn we dan alweer aan het einde gekomen van deze Hooi Centraal. Deze uitzending wordt het gehele weekend herhaald op de oneven uren. Zondagmorgen 20 januari zendt Hooi TV om 10:00 een rechtstreekse kerkdienst uit. Vanuit de PKN-kerk in Nijverdal en de Schaapskooi in de Kruidenwijk. De voorganger in deze dienst is dominee Robert Jan Perg. En verder wordt de medewerking verleend door het Christelijk Zangkoor uit Enter. Het thema van deze dienst is Net Even Anders Dienst. De herhaling van deze dienst is op maandagavond 21 januari en dat is om 7:00 en om 9:00. En wilt u het nieuws van de gemeente Hellendoorn volgen en onze programma's terugzien? Kijk dan even op onze website hoimedia.com/uitzendinggemist en like onze Facebookpagina facebook.com/hoicentraal. Ik bedank mijn gasten aan tafel voor hun komst naar de studio. Ik zou zeggen, succes met de woningbouw alles. En met de nieuwe rotte appels die je nog weg wilde halen, om het zo maar even te noemen. Rotte kiezen. Rotte kiezen. Dat komt helemaal goed. Ja, en u heel veel succes bij uw kerk verder. Zou ik dank zeggen. U wel. U hebt zondag ook dienst, toevallig. Ja. Maar ja, niet in de Schaapskooi, want dat doet uw collega. Ja, nee, in de regenboogkerk. In de regenboogkerk, kijk. Dus ook daar kunnen we met z'n allen nog even naartoe. Ja, dat gaat over een bruiloft. Dus nou, wat wil je meer? Bruiloft in Kanaan toevallig? Ja. Kijk, helemaal mooi. Het wordt vast een leuke dienst. Ja. Dan zou ik zeggen, u thuis ook heel erg bedankt voor het kijken. En graag weer tot een nieuwe uitzending van Hooi Centraal.